Fika, een sociaal gebruik in Zweden. Een moment om onze dagelijkse werkzaamheden even te onderbreken en bij te praten onder het genot van koffie of thee. Daarom beginnen we met de vraag: wat wil je drinken? Een kopje thee graag. Consumeren betekent voor mij dat ik goed nadenk over de spullen die ik heb en of ik echt iets nieuws nodig heb. En als ik iets nieuws nodig heb, om eerst te kijken van, goh, kan ik het op marktplaats vinden? Of tweedehands ergens? En als dat nou echt niet lukt, dan koop ik een kwalitatief duurzaam product. In mijn jeugd, met mijn moeder gingen we altijd afval apart inleveren. Het was eigenlijk heel normaal om daar dus bewust mee bezig te zijn van, goh, we gaan afval scheiden en dat is belangrijk dat we dat doen. Het, niet dat mijn moeder dat uitlegde, dat was gewoon zo. En het was gewoon gezellig. Toen ik op mezelf gewoon kwam er een punt dat ik dacht, ik wil eigenlijk wat anders. Niet meer zo anoniem in de stad wonen. En ik merkte eigenlijk dat ik tiny houses heel interessant vond. En dat heeft uiteindelijk in geresulteerd dat ik ook met minimalisme in aanraking kwam. Want hoe kleiner je gaat wonen, hoe minder spullen je ook kwijt kan. Met minder spullen neem je minder ruimte in. En dat neemt ook minder ruimte in je hoofd in. En geeft uiteindelijk veel meer rust. Waardoor ik meer ruimte heb om meer inspiratie op andere plekken in te zetten. En daardoor word ik uiteindelijk veel blijer. Een inzicht dat ik wel heb opgedaan in mijn tijd dat ik met minimalisme bezig ben, is dat eigenlijk de impact, dus de CO2-uitstoot die we hebben als persoon, dat daar eigenlijk de grootste impact in spullen zit. Dus niet in hoeveel vlees je eet of hoeveel auto je rijdt. Tuurlijk ligt dat eraan per persoon. En eigenlijk hebben spullen daar gewoon, die staan in de top 10 op nummer 1 van grootste impact. En dat was voor mij wel een eye-opener om te zien van, oh, ik kan wel stoppen met vlees eten, maar minder spullen kopen en consumeren heeft veel meer impact. En wat ik in mijn werkzaamheden met name doe, is bewustwording over die duurzaamheid creëren. En dat dat meer is dan alleen energie, maar dat dat ook gaat over materiaalgebruik en andere aspecten zoals gezondheid en hoe je het in de toekomst in en uit elkaar kan halen. Hulp nodig bij minder is meer? Neem dan contact met mij op. De koffie staat klaar.